Welkom bij de 30e aflevering alweer van Beleef Kerkrade Televisie. En we zijn te gast in de Burgerlusthof in Egelser. De Burgerlusthof is het vereinslokaal van de Egelser carnavalsverein de Burgerlust. En het is zeker een lust, een lust voor het oog om te zien wat hij al nu verzameld is over de geschichte van de Burgerlust. Het vereinslokaal, wat voor straks nog meer van jullie zien, wenn verhonkeleid werden door de president van de vaststellingsverein de Burgerlust, door John Prévost. En van natuurlijk nog andere gasten. Danny Pauwels en Linda Huntjens komen ons vertellen over het laatste nieuws van het Marten Buber. Het Johanni Lonissen en de Ron Degensen van het zangkoor de Zanglijsters, een jeugdkoor. En die vertellen over de carnavalsslager van dat koor. De jongen van de Stichting Kerkrade gisteren en vandaag vertellen ons over Kerkrade Wiki. En we beginnen direct met het vastelovensgezicht 2024 van Kerkrade, het Brit van Wersch. En dat allemaal dankzij initiatief van de Erik Smeets en ook de Hans Hirsch is daarbij betrokken. Veel plezier met de 30e aflevering van Beleef Kerkrade Televisie. We zijn aangekomen bij het vastelovensgezicht van Kerkrade 2024. Vasteloven 2024. En dus had ik steeds, jawel hoor, het vastelovensgezicht zelf, om het zo maar te zeggen, Brit van Wersch. Hartelijk welkom, Erik Smeets, initiatiefnemer van dit project, waar voor alles over je huren. En de Hans Hirsch steht dit project wat we vervolg wel je even met de 11e van de 11e 24, zo ongeveer. Ja. Welkom. Schön dat hij zit en dat er over een onderwerp wel vertellen. En vertel eens, Brit, wie is het allemaal gekomen? Ik ga een beetje door met vastelovensgezicht, wedstrijd van L11. Ja. En ja, tot mijn grote verbazing word ik een van de 8 finalisten. Ja. En ja, ik had het beste halffinale geraad. En ja, toen word ik dan droes. En dat was voor mij ook prima. Ik had gezegd van ja, oké, meedoen is leuker dan winnen. En enige echte vastelovensgezicht is Steuntje Cox werden van L11. Ja. Maar toen kreeg ik een messengerberichtje van de Erik Smeets. En ja, van zou ze het leuk vinden dat voor die poster je een broege voor onze carnavalswaan. En ja, geef hem aan. En goedurig dan? Of vaak via Olaf, de man van het Brit, maar hier niet. Nee. En toen? Ja, toen, op een gegeven moment op Facebook, ik opende Facebook aan, ja, we hebben haar gevonden, het vastelovensgezicht van Kerkrade, want er een poster wil. Ja. En ja. En dat wordt dan? En dat voor zoiets klinkt, is dit ontstaan. Ja, hartstikke leuk. En een prachtige foto hoor. Dankjewel. Ja, dat was zo grappig tot standje komen. Ja. Ja, dus is gewoon een selfie in een auto op weg naar... ja, echt serieus. Je met een telefoontje? Ja, gewoon even kijken wie is het lookje met gelukt. En waar carnavals bezig worden op weg naar de maat. En had ik de foto gemaakt. Ja. En dat is de foto wat nu overal bekend is. En wie komt ze erbij, Erik? Wie komt ze op het idee? In eerste instantie hoor ik gewoon van ja, ik vond het sneu dat het Brit niet gewonnen had. Ik vond dat echt de schoonste foto en word er heel van overtuigd dat het winnen zou. Maar ja, niet geworden. En een beetje als pleister op de wond hou ik toen het idee van dat doen voor het carnavalsgezicht van Kerkrade in plaats van het grote Limburg. Ja. Zo is dat een beetje uit het niks gekomen. Ja, want het is natuurlijk hartstikke schön, want we jarenlang van de vastelovensposter, ja, de Kerkrade is niet meer. En nu had ik begrepen die vrouw nog wel eens daarheen en nu gaan we eindelijk niet alleen in de Limburg-poster, maar ook nog het vastelovensgezicht van Kerkrade. Maar, moet ik zeggen, er zit ook een ganz ander verhaal aan vast. En dat hadden jullie natuurlijk ook al wel in de socials begrijpen doen, maar voor je legt het nog maar eens uit, want het kan niet vaak genoeg gezegd worden. Du bent krank, ja. Du hast MS. Ja, klopt. Ja. En dat maakt dit ook bijzonder. Ja, want klopt. Er is nu een bank met het goede doel, met MS. Ja, daarom. De stichting... Wordt dat die idee? Of, ja, ook een beetje wel gezamenlijk, toch wel. En
ja, Stichting MS Research, ik hoef er gar niet na te denken welk goed doel daaraan verbonden moet worden. Dat wordt gewoon Stichting MS Research. Want hun doen echt onderzoek naar de herkomst, naar alles, naar het ontstaan van. En dat vind ik, het is zo belangrijk, want MS is nog immer een ongeneeslijke ziekte. Zeker. En daarom had ik zo gehad van dit is niet alleen voor mij, maar voor al mijn lotgenoten wil ik hun daarmee helpen dat ze eindelijk gaat ontvingen tegen deze ziekte. Ja, er werd natuurlijk enorm veel onderzoek al gedaan, maar alles helpt. Ja, alle kleine beetjes. Dus hij kan ze dan, ik denk met de QR-code door, kan ze doneren. Ja. Maar, dus de poster kiezen van niks, vind ik het goed begrijpen van. En dit is fondsenwerving, dan zou het ze kunnen zeggen. Klopt, ja, klopt. De poster is gewoon handvergezet, vrije gave. Ja. Lu wat willen, dat kan. En dan kunnen ze ook een zin in dan, want het ligt wel alsof het een... Ja, oké. En wanneer ze dus de QR-code scannen, ze kunnen ze dus op onze persoonlijke Kom-in-actiepagina. En wat er leuk is, de lu wat ze willen doneren, die kunnen dan ook precies zien van dat hand voor besluit zou binnengehaald met deze actie. Ja. Maar je kunt alle nu op Stichting MS Research, op deze rekeningnummer, kunnen het allemaal op hetzelfde terrein. Alleen Giekeren kan het in de gaten houden. Van dat is er binnengekomen tot nu toe. Geweldig. En viert ze nog allemaal carnaval? Kent ze nog vast of een vieren? Ja. Ja, ik vier het nog wel in mijn rolstoel, maar anders had ik het niet vol. En ja, dat is net bis in de late uurtjes, dat kan maar ik dat niet is wel een richtige carnavalist, of ja, als ik ervan. Wenn ik dat zie. Ja, als ik ervan. Cursussen, je volgt met schminken, ja, dat is. En dat is ook een van de redenen, ja, het kan zo, maar een MS, ja. Dat is ook wel hel, maar het kan zo... In één keer kan die leven veranderen. Ja, dat. En ook met mijn motoriek. En het kan zomaar als het laatste jaar zie je dat mij dit lukt. Ja. Dus, want traplopen kan ik al niet meer. Dus, Ja, dat is het ellendige even. Ja. Maar wel erg schön dat ze hebben is. Dat we dat maar vooropstellen. Dankjewel. In de Lusthof. Ja. Dit wel half van de egels of vastgelopen in ieder geval. Hè. Dus, nou ja. Erik, wat ze van dat MS Research? Of komt dat later pas? Of houdt ze alle idee van dat jullie zo combineren? Of, nee, daar hoeven we eigenlijk nog niet echt over nagedacht. Ik was natuurlijk wel dat je in de hand hoor. En ik zag het Brit natuurlijk vaker een keer gewoon met de rolstoel onderweg. Ja. Dus ja, toen zag ik ook het ganse verhaal en ik toen gans doorgelezen. Ja, dat was heftig. Ja, zeker. Ja. Ik denk wat zin voor fouten voor alle kinderen al gezongen zijn. Jullie maar omroepelen, ja. En dan hoeft het dat ze op die manier die lui plezier kunnen doen en ja, dat er misschien met dat kleine beetje onderzoek dat er wel een klein stapje in de goede richting gemaakt wordt. Ja. En veranderen vastommens zich dankzij die dan ook. Helemaal terug. Ja. Goed, ja, dat dringen worden. Maar... En wat voor vastommensgroep bent u van daar? Ja, durf ze niet te zeggen. Himmel, Herrgott door het sacrament. Ja, klinkt goed. Maar zo zaten is een keer gewoon, denk ik. Ja. Voor Batse vrij. Ja. Er is ook nog een beetje reclame voor de verein. Ja. En dan jullie van even naar de Hans. Toen zit dus en niet voor niks natuurlijk. Toen bent de initiator van de 11e van de 11e. Dems toe waarom eens een keer hast georganiseerd en ook, nou ja, de komende jaren wel eens op de bühne wel eens blijven gaan een keer gaan. Dus, en wat woonst u met de poster? Want dat is enig wichtig om nu te vertellen. Wat ik met de poster wil, ik hou natuurlijk dat verhaal ook gevolgd en een beetje in de gaten houden. Ja. En toen hou ik vuur dat de 11e van de 11e oor aangevangen, het breed. Ik zei, of ze nu wens of niet, ik ga je de geer op de maat, in volle ornaat, je schmink. Oh, dat was alweer de L1-competitie. Ja. Dus of het toen jong wennen of niet, hebben we dat een beetje afgestemd. Was natuurlijk niet of dat jong lukken, maar het is toch gekomen. En toen hebben we de bühne opgehaald. Hebben we de poster lossen zien. Dat wordt toen al de ietsje worden al fertig. Die houden er eigenlijk al losse drukken. En toen had ik de poster schön in de loertje gehouden en verteld wat we willen doen. En dat we vaste lovensje zich van kerkhoor, wat we dan niet op het richtige kerkhoorsplatje schrijven, dat even terzijde. En dat willen we dus de komende jaren, willen we dat immer doen door enge man, vrouw, kind, is egal, met daarbij een rugzakje of niet, of
en krankheid en door een goed doel aan in ieder geval een goed doel aan verbingen. Dat is het wichtigste. De Luc gratis, maar ze kunnen doneren. Dus voor jullie in principe zo weer. Alleen moeten de Luc dan foto's inschikken en door jou het zwek wat door aan verbonden werd. Dat kunnen ze aangeven, maar ook door kennen Luc natuurlijk. Ik kan me voorstellen dat ze het voor een wensenlandjes doen of voor wezig wat voor krankheden dat er allemaal zijn. En dat voor de jou het zwek zo'n bedrag, ja, dat is in samenwerking met de 11 van de 11e en misschien hulp van die twee neer van mij, die er met begonnen zijn. Ja, nou ja, een geweldig initiatief. Dat is, ja. En daar kan men zich 2 posters op de venster hangen hoor, de Limburgse en de Kerkhoutse. Ik hoop natuurlijk dat ze een Kerkhout, daar hangen daar aan het venster hangt hoor. Natuurlijk. En dan je zich wordt ze zeggen. Je zich, joh. Maar volgens mij staan ze eigen zo wel gezegd hoor. Ja, dat ken. Ja, dus die hebben nog een andere vasteland. Voor deel stemt het wel. Ja. Voor deel stemt het wel. Maar dat is reëel. Het gaat om, het gaat om de schöne foto en om het idee wat erachter zit. En Britt, dat hand van dichtste danken dan, want dat uiteindelijk, wat doe je erop? Oh nee, zeg weer niks van de poster over. Dus, nee. En ik hoop dat stoe op alle huizen een keer gewoon het drukste vinger is. De poster had ik begrepen. Ik kan zo'n Jans of plaatsje afhalen. Of het nu in het Sierra-chef is of in de frietenboot. Bloemenchef. Om maar eens een dwarsstraat te nemen. Overal dingen poster. En ik wil u echt oproepen, jullie u hollen leef, Lu. En hangt u het Brit aan de venster. En er houdt er nog een motto. MS stopt niet met vastelovend. MS stopt niet met vastelovend. Is toch immer. Ja. En we kunnen alleen maar proberen de wetenschap te ondersteunen. Ja. Met geld. Want dat is wat ze nu gaan. En hopen dat ooit de einde daar kunt. Dat hopen we. En voor wensen die het allerbeste. En we hopen dat ze nog veel vastelovend erbij is. Ik hoop het. Wel? Ja. Erg schön dat ze hier wordt samen met die kameraden onder Erik en Hans. Ja. Veel dank voor al die schöne initiatieven. En ook veel dank voor het schöne gesprek. Dankjewel. Dankjewel. Mij is gevraagd om jullie iets te vertellen over onze nieuwe middelbare school. Het Martin Boer. Burgemeester, zal ik dat niet doen? Aangezien ik naar de school ga. Hé, Madé, dat is eigenlijk wel een heel goed idee. Hoi, ik ben Madé Buk. Ik ben de kinderburgemeester van Kerkrade. Ik zit in groep 8 en ik wil heel graag naar deze school. Zo, aan de slag. Elke ochtend hier op school op het leerplein les van je docenten. En 's middags op pad, kom je mee? 'S middags gaan we actief aan de gang met de leerstof die we in de ochtend geleerd hebben. Zoals hier, in de hub. Of hier bij het Discovery Museum. En hier bij de Gaia Zoo. Hier op de muziekschool krijgen we muzikale vorming. Hé, Madé, gaat die lekker? Ja, top. We gaan overal in de stad aan de slag, zelfs hier. Maar mam, nu heb ik veel verteld, maar wat vind jij ervan als ouder? Ja, het lijkt me een hele goede school. De kleine groepen, de persoonlijke begeleiding, het persoonlijke contact, de korte lijntjes. Erg fijn. En dan de gestructureerde lesdagen. Elke dag les van 8:30 tot 4 lijkt me super. De onderwijsvorm, geïntegreerd onderwijs op projectbasis. Een prima aansluiting voor vervolgopleidingen. En geen huiswerk. Kerkrade, een prachtige plek in onze gemeente. Daar komen heel veel mensen samen en... Oh, Madé, goed dat ik jou zie. Ik wilde je nog vragen, is het gelukt met dat filmpje? Ja, het ging helemaal perfect. Oh, gelukkig. Het volgende onderwerp, en dat is natuurlijk, 2024 is begonnen, het Martin Boer, de nieuwe school in Kerkrade. En we hadden 2 gasten aan, dus Danny Pauls. Verder geen introductie nodig, zal ik maar zeggen. Linda Huntjens, ook al dukker bij Beleef Kerkrade televisie. Nee, nog niet, maar als collega's wel, maar ik de eerste keer. Oh, best de eerste keer? Ja. Oh, nou. Maar wel al bekend daar. Je ging wel op de borden overal, dus dan dat is het. Het. En u zit allebei dus docent ook aan het Martin Boer.
of nog niet? Nee? Ja, ik ben net docent. Ik ben vooral het stukje het algemene gun ik doen. En Linda is zal ik rekenen. Ja. Tekenen? Nee, wiskunde. Vooral wiskunde, rekenen, ja. Hartstikke leuk. Maar dan jullie iets van het algemene, want daar ben ik wel zo benieuwd wat het algemene is. Ja, is goed. Ja, het algemene is, ik ben een stukje verantwoordelijk voor het binnenhalen van de kinderen. Voor wel een heel mooi aantal aan, dat is gewoon belangrijk, ook voor de school. Tot van ja, want dat je er nog in de meerderheid ziet, dat ben je toch? Ja, precies. Ja. En dan kunnen de kinderen aanmelden. Er zijn al heel veel kinderen bij ons op school gewerkt. En het mooie is, ja, komen ze een keer op school, hadden ze de feeling, want normaal zie je alleen maar Martin Boeber, Huisje Martin Boeber. Komen ze bij ons, ja, dan zie je een kinderen echt. Dus doe deze met voor aan de werving, zeg maar. Och ja. Want du bent natuurlijk geliefd bij de jeugd, hoor. Dat kan ze heel populair zelfs. Ja. Met die dialectmuziek. Ja, vooral de dialectmuziek, ja. Dus dat is een geweldige combinatie dan. Ja. En dan rekenen. En... Wiskunde, ja. Moet ook nog gebeuren. Ja, dat moet zeker gebeuren. Daar weet ik alles van, zeg maar. En nu het Martin Boeber in 2024. Hoor. En wie jeet het daarmee? Ja, we zijn druk bezig in de voorbereidingen. We zijn nu gestart met ook te beleven in de middag met de partners. En dat ging al leren dat het niet alleen maar de theorie is in de ochtend, maar ook het middaggedeelte en wie gaat dat eruit zien voor kinderen. Ja. Dus daar zijn we nu druk mee bezig. Want vorige week de eerste gehad. De week daarvoor moesten we helaas cancelen vanwege de sneeuw die is gevallen. Ja, dus toen moesten we ze helaas afbellen. Maar vorige week hadden we de eerste gehad en dan zijn we bij Roda geweest. Ja, want dat zijn de haltes, of ja, niet? De haltes, dat ik goed begrijpen, toch? Ja, de haltes. Ze zijn bij Roda geweest, bij de Hub, bij SMK. En dan maken we eigenlijk een combi, zoals bij de SMK zijn we bezig geweest met muziek en wiskunde. Een hele leuke combinatie. Ja, en dan huur je vooral kinderen zeggen van, ik hou eigenlijk niet zo'n zin in deze middag, maar ze gaan met een smile naar hem en vond het echt super leuk, ja. Ja, dat is echt leuk om te zien. Ja, want dat kan ze natuurlijk niet vaak genoeg zeggen, en uitleggen ook die combinatie. Dus de combinatie van eigenlijk, zoals ze kunnen zeggen, regulier onderwijs in de ochtend en in de middag vertaalt dat zich in de praktijk in de stad. Ja. Ik denk een stukje project leren. Dus kinderen kunnen in een onderzoekende houding aan de slag gewoon met de theorie die ze in de ochtend geleerd hebben. En dan kunnen ze ook bij competenties voor samenwerken, onderzoeken, feiten, meningen onderscheiden. Maar ook gewoon de combinatie dat, want wat hebben we over de hartslag, dat niet alleen zit in het menselijk lichaam, maar dat dat ook zit in de muziek. Dus dat kunnen ze dan ook daadwerkelijk ervaren. Ja, dat is het leukste. En mensen hoe dienpraktijk, want du bent dan wiskundedocent. Wat kan ze in de praktijk veel noemen van wie dat dan in de ochtend zo binnenkort, in september en in de middag? Wie Ja, vooral nu wiskunde ook gegeven. We zien ook in de muziek zitten patronen en regelmaat. Maar als we gaan kijken naar lineaire verbanden en kwadratische verbanden, zit er ook een regelmaat in. Dus om die al te ontdekken met kinderen, dus ze gaan luisteren naar muziek waar ook regelmaat in zit en ga geen regelmaat, dan huur je ook al dat kinderen zo gaat hebben van geen regelmaat is ook maar raar. Dan weten ze net wat ze moeten verwachten. En dan word je leuk. En dan ook krijgen ze een leesbriefje voor wiskunde en dan mogen ze regelmaat in getallen gaan zoeken. Dat is ook heel leuk. Nu ben ik ook bezig met bij het Gaia-park bijvoorbeeld ook een project. Daar gaat het over lichaamsmaten en verhoudingen. Gewoon het zelf opmeten en bezig zijn met centimeters. Niet alleen maar de opdracht hoe het boek, maar het ook daadwerkelijk uitvoeren. En dat we ook terugkoppelen met de kunst die ze dadelijk, de kunstopdracht die ze moeten doen, want er komen ook wel verhoudingen terug. Dus ja, die koppeling denk ik dat het leren leuker maakt. En dat zo gewoon zich ook, een blije gezicht. En door deze het uiteindelijk echt Ja. Want deze nog hebt met muziek dan? Van de week hadden we een heel leuk project gestart. We zijn een eigen slager maken met de kinderen. Kinderen kunnen zich opgeven. Een aantal kinderen zich opgegeven. Gaan voor de studio in. Gaan voor een liedje maken. Een heel proces van een liedje, maar niet alleen het liedje, de muziek, maar ook wat is de techniek erachter. Waarom is een ruimte, waarom mensen hij klapt als een bepaald geluid, waar mensen in een studio zitten als hij andere geluiden. Dus dat soort dingen. Maar wat ik wel verbaasde, dat sommige kinderen nog weinig van de muziek af was.
Dus wenn ze al over hartslagen geeft, dan pak ze het stukje ook aan hartslagen naar de muziek. En dan, ja, het deurtje, daar houden ze dan weinig van, kies wat je is. Er is nog weinig muziekonderwijs natuurlijk nog. Dat is natuurlijk ook enorm op bezuinigd hoor. Ja, behoorlijk. En daar schrok ik wel van. Nou ja, dat doen we dan. Ja, sowieso. En ook nog het plat, had het dialect ook nog bijzonder plaats, of niet? Want voor de tweede 6 weken handvat over waar woon je, waar ben je? En dan gaat het over een stukje Kerkrade en dan kunt ook dialect zeker voorbij. Ja, absoluut. Nou, hartstikke goed. Ja, en het is ook wichtig, natuurlijk ook voor de stad, voor zitten in de stad. Nu kunt ook naar bussen, je kunt naar verzorgingshuizen, ga maar zo'n verzorgingshuis en je moet geen Hollands tegen mevrouw Jansen of weet ik wel. Dat bedoel ik. Maar dat is ook leuk en die oudere lui die vinden het ook heel leuk om met de kinderen om te gaan. En zo leert ze nog van die. Ja, dat is en neem nog een chat zo aan het einde van die belangrijke datums. Wat zijn de belangrijke data nu voor u, voor Marten Boer? Dat is iets dan half maart beginnen ze... Ja, ik denk voor de kinderen echt de beleefdmiddagen die nog gaan aankomen, want er komen er nog een aantal aan. Die komen ook wel op de website. Ja, die staan nog op de site. Ja. Maar voor ons denk ik ook 18 maart, dan beginnen echt de officiële inschrijvingen. En dan zijn we natuurlijk wachten wie voor kinderen verbindingen krijgen. Dat is wel erg spannend. Ja. Maar het is ook mooi om te zien wat er voor een beweging gebeurt. Dus jullie die dan komen proeven, die ervaren het Marten Boer. We geven ook op die manier les tijdens de beleefdmiddagen. En dan zie je het ook dat ze het heel anders oppakken. Want dat leren ze gaat, door met aan de slag gaan. Dat werkt wel. En het plezier wat ze erin hadden. En dat had ik dus vroeger net gehad. En daar baal ik wel enorm van. Dus daarom dat ik ook de manier van onderwijs gewoon echt naar hart toe draag. Want dit gunt zijn kind gewoon. Ja, dat is meer plezier. Dat wil ze nog beter doen. Ja, nog beter kan we niet. Nee, is een grapje. Nee, maar deze manier, wanneer ik dit al ga. Maar ik begrijp het wel. Ja. Natuurlijk, dat is het allerwichtigste, is plezier in het onderwijs. Ja, dat is al heus wel momenten, zie je dat ze niet. Maar dat hangt ook op het werk. Dat hangt voor allemaal. Dat hangt voor allemaal. Plezier is wel belangrijk. Maar ook breder ontwikkelen in de competenties, denk ik. En ook dadelijk veel vervolgopleidingen zijn die competenties hard nodig. We zien er veel uitval, dus ze nu voorbereiden op dat soort dingen is belangrijk. Nu staat het niet lekker hoor. Ja, we doen ons best. Los ze maar komen, de kinderen. Ja, absoluut. Maar het mooie is, we gaan ook nog niet alleen maar in school omgeven, maar jullie gaan ook heel Kerkrade beleven. Dus niet alleen maar het stukje, het centrum, elk uithoekje van de Amstelvlei tot weet ik wel. Het blijft ook echt in Kerkrade onderwijs. Ja. En zo ontdekken ze Kerkrade. En Kerkrade echt hele mooie plaatsen. Yes. Dat zijn zo'n slotwoorden. Nou, heel veel succes de komende tijd. Dank je wel. Verspreken ons vast wel warm. Zeker wanneer de eerste schooldag zo naderend is. Bedankt voor het leuke gesprek. Veel succes de komende weken. Dankjewel. Dankjewel. Yes. Van harte welkom bij de officiële persconferentie van de gemeente Kerkrade en Beleef Kerkrade over de White Thursday Party 2024. Aan tafel Jort van Melick, directeur van de Van Melick Groep, en wethouder Tim Weijers van gemeente Kerkrade. En die geef ik graag het woord. Dankjewel. Beste mensen, we hebben heel mooi nieuws vandaag. Want White Thursday krijgt een nieuwe locatie. Het evenement zal niet langer plaatsvinden op de markt in Kerkrade, maar hier in deze prachtige Rodaal. Een uitstekende locatie om natuurlijk dit evenement te houden, want het kan ook veel langer hier plaatsvinden. Het zal op donderdag 28 maart gaan gebeuren, hier in de Rodaal. En het is natuurlijk ook belangrijk om dan bekend te maken wie het gaat organiseren. En daar vraagt de heer Van Melick voor om de loting te verrichten. Van dit prachtige gratis evenement wat we graag mogelijk maken. Alsjeblieft. Ik hoor ondertussen overigens van mensen op deuren kloppen. En wat is hier allemaal aan de hand? Hier gebeurt heel veel in de Rodaal. Blaadjes worden doorgeduwd. Ja. En hier staat ook op dit blaadje staat iets. En daar staat op de nieuwe organisator van White Thursday, de editie 2024. Dat wordt White Thursday, de Kerkrade Tropical editie. Ja, heren, dank jullie wel. Proficiat, man. Proficiat, mannen. Proficiat. Succes. Heel veel succes. Het wordt 28 maart, 9 uur beginnen het. Het is een ramgratis award. Wij zijn er met nog veel handig vette andere artiesten.
We maken er een handig vet feest van, hoor. Wil jij nog wat zeggen? Wil je nog iemand bedanken? Iedereen wil ik bedanken. Heel Parkstad, lekker komen. 28 maart vanaf 9 uur. Alle leeftijden, gratis entree. En onze moeders ook bedankt. Ondertussen zijn er vragen van de journalisten. Ja, wie is er allemaal welkom op de White Thursday Kerk Tropical Edition? En wat kunnen we verwachten? Ja, vertel jij maar. Vanaf 16. Iedereen welkom. Vanaf 16. Feestje dat gaat door tot de late uurtjes, de vroege uurtjes. Een line-up, jongen, daar zeg je u tegen. Het is in de Rodaal, dus het is ook nog lekker binnen. Ik kan me geen beter iets voorstellen, ouwe. Ja, niet meer die zijkregen van vorig jaar. Niet meer die zijkregen van vorig jaar, ouwe. Nee. We sluiten de officiële persconferentie af met de teaser van Kerkrade Tropical. Ja, en als je er nou 28e bij wilt zijn, dan moet gewoon op de hoogte blijven via alle kanalen die er wat mee te doen hebben. Volg Beleefd Kerkrade, Kerkrade Tropical, de Nieuwe Nord, de Rode Hal, alles doet, iedereen doet mee, dus je moet er gewoon bij zijn. Een grote gemütliche boel. We hadden nog een interview voor u verder staan met de wethouder Tim Weijers over de tiny houses. En bekijk u dat eens. En het zal een deel ervan zien en de rest kan er allemaal weer kijken via de website en Beleefd Kerkrade TV en YouTube. Welkom. Zijn jullie bij de gemeente Kerkrade. Omdat jullie eigenlijk recent een tiny house project hebben. Ja, hoe noem je dat? Gelanceerd, mag ik dat zo zeggen? Ja. En ik merk dat bij heel veel bouwers, ook toekomstige bewoners, zeggen die gemeentes die moeten meer doen. En jullie hebben het gedaan, dus dan is het interessant waarom jullie wel en een ander niet en wat komt de ander bij kijken. En ja, misschien onderschatten wij het ook soms wel eens. En dus vandaar het perspectief van de gemeente. Dus ik stel jullie eerst even voor dat we weten wie we hier aan tafel hebben. Ja, mijn naam is Tim Weijers, ik ben wethouder en lokale burgemeester hier in de gemeente Kerkrade. En eigenlijk van begin af aan bij dit project betrokken geweest. Het project Tiny Houses Kapersborg, waar het inderdaad dus wel gelukt is. Ja, Morke Teunissen en ik ben projectleider op de afdeling Stedelijke Ontwikkeling van de gemeente Kerkrade en heb het Tiny House project op Kapersborg namens de gemeente. Ja, mooi. Ja, het is gelukt. Dat is duidelijk in ieder geval. Hoe is het bij jullie ontstaan om een tiny house project te gaan realiseren? Is dat een initiatief van de gemeente uit geweest of zijn er bewoners die hier aan de deur hebben geklopt van hey, we willen dit graag? Nou, we merken dat er wat interesse was, dat hoorden we van mensen die vroegen naar individuele plekken en uiteindelijk kwam in de gemeenteraad vanuit de PvdA Kerkrade de vraag van of we daar bereid zijn om daarmee te experimenteren. En daar hebben we volmondig ja op gezegd en toen de stap ook gezet om het te realiseren, want ik denk ongeveer eind 2019 is het geweest, toen is het verzoek gedaan, die vraag gesteld. Dus eigenlijk in 2020 vooral onderzocht wat daarvoor nodig is en in 2021 samen met de vereniging Tiny Wonen Limburg in ieder geval de stappen kunnen zetten om het te realiseren. In de zomer van 2022 zijn uiteindelijk de bewoners ook daadwerkelijk huisvest daar. Ja, dus er gaat best wel een tijdje overheen voordat het allemaal geregeld is. Dat kunnen we dan ook meteen concluderen inderdaad. Ja. Was er in het begin bij jullie nog twijfel om hier aan te beginnen? Want we merken nog wel eens, ik denk dat veel mensen dat wel meekrijgen bij gemeentes, wel niet eraan beginnen. Het is misschien veel werk, andere bezwaren. Dus ik kan me voorstellen dat jullie ook gespeeld heeft. Nou ja, twijfel niet zozeer, want we hadden iets van willen graag daarmee experimenteren. Dat is een nieuwe woonvorm, daar is behoefte naar. Of behoefte aan moet ik zeggen. Dus daar wilden we daar iets mee. Dus die twijfel was er niet. En ja, inderdaad, waar kom je allemaal tegen? Daar kan misschien Marco zo meteen iets meer over vertellen. Dat is dan de volgende stap, maar het begint bij de welwillende houding. Als we zeggen we hebben een doel en we gaan ergens voor, ja goed, dat staan we als gemeente wel nog bekend, maar we zijn echt een doelgemeente. Dan gaan we dat ook realiseren. En voor ons was het in ieder geval een mooie kans om nu ook echt te experimenteren daarmee. En in ieder geval te kijken in de komende jaren, hoe pakt dit uit in de praktijk? En vandaar weer ook te kijken of we het kunnen verbreden. Want
ik heb al eerder gezegd, dit is voor ons even gewoon een mooi begin. Ja. Maar dit is niet het eindstation. Kijk, dat biedt altijd mooie perspectieven. Maar wel eerst voorzichtig aftasten, wat houdt het in, hoeveel werk is het, hoe gaat het in de praktijk werken. Vooral en hoe reageert het op de omgeving, want daar merk je van tevoren, men is wat sceptisch van wat zijn het voor type bewoners en hoe gaat dat leiden tot overlast enzovoort. Ja, dat blijkt gelukkig allemaal niet in de orde. Sterker nog, er zijn hele goede contacten met die omgeving, je merkt dat het gewoon heel goed zich samenpakt, dat er zelfs activiteiten samen worden georganiseerd. En dan denk ik, dat is precies wat je hoort, maar je moet het wel natuurlijk zien in de praktijk. Vandaar dat we het ook hebben gezien als een experiment, een experimenteerruimte te pakken om te kijken, daar leggen we de basis. Dan maken we het makkelijker als we in de toekomst zouden zeggen, we zien of we vinden een locatie waar we het verder een verder stap kunnen zetten. Dan kun je op basis van die ervaringen daar, die stap heel makkelijk zetten. Bij mij gaan er dus Johanny en Ron. Johanny Lonissen en Ron Degens. Ron Degens, ja, stemt, ja. En we kennen dich natuurlijk al nu van met Dinge Monica. Hey, een keer ga. Zo echt zwaaien bij nee is natuurlijk het wat van niet zo vaak op de bühne zien. Nee. En, maar u zit er omdat er ook de dirigent, de voorzitter van de zanglijsters zit. En dat is een jeugdkoor in Egerse. Ja, klopt. En met dat jeugdkoor doet er allerhande geweldig leuke projecten op het gebied van vastelovend. Ja. En dat is natuurlijk fantastisch om de kinderen daar vastelovend bij te brengen. Want ohne dat blijft er vastelovend niet bestaan. Dus vertel eens, wat zijn de zanglijsters? Ja, de zanglijsters is een jeugdkoor van kinderen. Ja, vanaf een jaar of 4 mogen ze eigenlijk al beginnen met meedoen langzamerhand. 4 jaar? Ja. Nou. En dat gaat dan eigenlijk de hele basisschoolperiode door, zal ik maar zeggen. En vooral 12 jaren geleden gemerkt, wanneer ze dan meestal richting die brugklas zijn, dan haken ze af. Dus dat is het niet meer zo cool. Precies, vooral een paar jaar geleden is ook een jongerenkoor nog opgericht. Dat is een beetje de doorgroeimogelijkheid. En dat is er nog allemaal? Ja. Maar dat zijn niet de zanglijsters? Nee, precies. En wie is je die daar? Jokojo. Jokojo? Ja, Jokojo, jongerenkoor Johannes. En ik maakte daar immer van Jokojo. Johannes, jolige jongerenkoor Johannes. En de zanglijsters, wie kunnen ze daar aan? Ja. Is dat de naam die lang besteedt? Ja, het koor besteedt al vanaf 1992, toen is het opgericht. Ik had zelf als lid vanaf 1993 erbij gezeten. Uiteindelijk ben ik naar een bestuursfunctie doorgegroeid, zal ik maar zeggen. En uiteindelijk ben ik ook dirigente geworden. En ja, wie ik dirigente wordt, toen dongen voor sinds een jaar of 2, 3, dongen voor toen al met aan de kindermiddag in het SOS-project van de Burgerlust. En die vroeger die eigenlijk immer een playback show. En dan kostte de kinderen, de jeugd van de basisschool, kost zich dan opgeven om met te doen. En veel dongen dan met het keurke ook met. Toen dacht ik van ja, eigenlijk met een koor is het sowieso leuk om live te zingen natuurlijk. Want ja, dat kan voor in principe. En het zou helemaal leuk zijn wanneer ze dan met een eigen gemaakt liedje met deze. Ja, natuurlijk. Ja, dus verzend in, ik denk 2006 of 2007, had voor de eerste slager geschreven. Ja, ik ben dan van de woord, zeg maar. Ja. Ik maak een tekst en Ron maakt de muziek. Die maakt er uiteindelijk een leuk eindproduct van. Ja. Ja. Die bedenkt de muziek en speelt nog alles in zelf. En, ja. Ja, leuk. Ja. En hoe had er dit jaar ook een nieuwe slager dan? Ja, klopt. Vastelovend een leven lang. Ja. Ik zal misschien ook een beetje verklappen. Het thema had te maken natuurlijk met 9 keer 11 jaar de vastelovendheid in de vorm van de Burgerlust. Maar verder, de rest laten we persoonlijk. Ja, oké, hartstikke goed. En Ron maakt natuurlijk zelf muziek op de kwijtspul en zo. En op de Monica, accordeon, wat zo. Dat kan ze het zo gek niet bedenken. Maar wie is dat nu met kinderen dan? Is dat leuk om met kinderen muziek te maken? Ja, weet je, nu moet ik zeggen, dat biedt ze genau in de appel. Want voor dit jaar wordt het de vraag van, of verdund gaat voor die Burgerlust, voor dat 99-jarig jubileum. Daar schreven we het liedje op. Daar zit zo ook het oude lui bij, daar is het jonge lui, die kinderen van ons zijn jong. Dus dit liedje bijvoorbeeld nu. Ja.
En een moderne beat ook gegeven. Maar het is toch een carnavalsliedje. Dus het werd net à la Jontana, Joam. Weet je wel, het gaat niet meer, maar in een mooie mix. Daar moet ze dan op letten, weet je wel. Dat is een beetje de uitdaging. Ik ga nog echt gewoon dit jaar ook echt gezeten dat ik dingen spreekwoordelijk dan niet letterlijk waar vanuit de keyboard in de prullenbak aan gegooid. En we gaan ze opnieuw ben begonnen. Bis dat we dat het gekregen hadden, wat voor leuk vonden, joh. Ja. En de kinderen, die vinden natuurlijk ook leuk, toch, of niet? Oh joh, ja, zeker. Ja. En, wat vinden ze het leukste liedje dan om te doen? Wat spreekt dan daar aan? Moet dat echt in de stijl van wat Kinger Hutselaars leuk vinden, of is... Ik merk dat ze best veel leuk vinden eigenlijk. Het is natuurlijk wie ze brengt en meestal kom ik met de tekst en dan denken ze, want ja, de meeste kinderkallen ging plat mee eigenlijk, hè, tegenwoordig. Ja, dat is ook nog een probleem. Ja. Hè? Maar durf die liedjes... Is in het plat, toch? Ja, precies. Ja, dus durf dat liedje, krijgt ze toch een beetje get geleerd. Ja, dat werkt toch weer twee kanten op. Precies. Ja. En toen merken ze inderdaad, wanneer ik dan de muziek aanzet en het gaan vuur zingen, dat ze dan denken van, oh ja, dan beginnen ze al met te bewegen. En dan, ja, eigenlijk krijg voor elk jaar wel weer een enthousiaste reacties van ze. Ja, dat is hartstikke schön. Ja. En van nog in Limburg het Kinger Vastelovensliedjesconcours. En had er ons een beetje of dit? Ja, voor één keer metgedaan. En dat is eigenlijk omdat toen de finale in Egelse wordt, toen had de burgerlust gevraagd van, is het niet leuk, ja, wanneer er dan ook met doet. Ja. Maar in principe zijn gewoon echt net zo van dat wedstrijdelement. Ja, wedstrijd en carnaval, dat vindt ze niet zo beneden passen. Ja, en de muziek ook. Hè. Ja. Zo van, dus schreef muziek, dat schreef ze gewoon voor u, voor het leuk te gaan, gezellig te gaan. En ja. En die kinderen moeten niet voor de prijs gaan, die moeten voor het plezier gaan. Ja, en bij zo'n wedstrijd best een beetje overgeleverd aan een jury die dan een mening gaat vormen over die product. Ja. Maar het was wel een hele leuke ervaring, moet ik zeggen. Die keer dat Frans met gedaan. We zijn ook toen in de finale gekomen met het liedje Giga Gekste. En... van jullie staat nog Rooster nog goed. Klopt, dus, het liedje wat we met hand gedaan aan het KVL, dat gunt voor dadelijk ook optreden voor... hartstikke goed. Ja. En hadden we al iets op geluidsdragers, zo je dat heet? Hadden al cd'tjes of digitaal? Kunnen we ze al op Spotify huren of nog niet? Dat verstond op Spotify onder de zanglijsters. Nee. En vooral in 2020 is onze cd uitgekomen van, met de liedjes die tot dan toe gemaakt worden. Die hadden we toen eigenlijk, in 2019 zijn we begonnen met dat alle nieuw bij Night Shift Productions, zo heet je studio van Hubert Jonke, hadden we al die liedjes opgenomen, zeg maar. Maar dan zeg je het zout, want we moeten natuurlijk vuur corona verder zien. Echt even gas. Nou, het wordt zo uiteindelijk, onze oudste zoon moet dat jaar jeugdprins. Ja, 4 was ze dat natuurlijk. Want die kinderen die mochten natuurlijk van niks weten, maar ik zei van het nieuwste liedje. Dat we zijn gevraagd door de burgerlust of wij een prinsenliedje willen opnemen. Ja, onze oudste zoon had toen met een beetje hulp van mij die tekst geschreven van In een Prinsendreum. En ja, Ron had dan waarom de muziek gemaakt. Jongen, wat een koppel hoor. En die is dan nog juist als laatste nummer inderdaad op die cd toegevoegd. En nou, eerst hoe door zijn zoon geproclameerd en daarna... Moeten voor kosten voor de cd presenteren, ja. En deze is ook wel eens live begeleiden, of niet? Nee, dat niet. Je had eigenlijk bij het koor normaal in de keyboard dat Danny Heideraad van Bokkers. En tegenwoordig woonachtig in Chevet met wat. Dat is een schitterende keyboard al meer wie 25 jaar, of zit ik nog te winnen? En die is dan vast te begeleiden? Ja. Maar met de vastelovend, dat werd gewoon get angst gevraagd, zeg maar. En dan werken we dus eigenlijk met geluidsbanden. Ja. Nou, hartstikke goed. Ik wens je een geweldige vastelovend met de zanglijsters. Ja, dankjewel. En ik ben zeer benieuwd wat ze gaat zingen. Ja. En ook nog op de televisie komen. Ja. Nou. Ja, misschien nog leuk om te vermelden. De cd is te koop bij 1131 in Egelse. De Optica dat is die combinatie. Ja. Nou, voor 7,50 met 14 hele leuke liedjes erop. Dan kunnen ze het niet voor te leggen. Nee. Zullen we dat maar zeggen. Ja. En dan kan ze ook immer bij een van ons bestellen. Ja. Dus jij ringen al die zo'n cd voor de vastelovend.
Ook in de wetenschap en noem maar op. Dus ik wens je een schöne vastelovend. Bedankt voor het leuke gesprek. Dankjewel. Toi met de zanglijsters. Ja, dankjewel. Leuk dat hij wordt. Alaf. Alaf, ja, zeker. Dag, evenementenkalender van februari. En het zal u niet verbazen dat dat voornamelijk gaat over vastelovend. Vastelovend in Kerkhout Centrum in de Vierdele West, Egelser. En alle details daarover ziet u met terug, activiteiten, nummer op, kan er vinden op de website van www.beleefkerkrade.nl. We hebben nog natuurlijk wedstrijden van Roda. Roda JC tegen Dordrecht, op 9 februari om Aroer. Roda JC tegen Emmen, de 16 februari om Aroer. Alle nu natuurlijk in het Parkstad Limburg Stadion. En zum Schluss nog een workshop, den we hier vermelden, dat is de dansworkshop. Botis Seva Far From The Norm. De 23 februari om 7 uur in het Parkstad Limburg Theater in Kerkhout. Dat worden evenementen van februari en kijk vooral op de website voor alles. Notes. Ja, en dus de heren van Kerkrade Wiki. Jo Linden en Jo Vleugels, toch? Correct. Helemaal correct. En we van net erbij is er Martin Kriewinkel, de vuurzitter en misschien ook wel de grunderbouw, ja. Kan men zeggen. Ja. En daar had de griep, ja. Veel lui had de griep. En we wensen de Martin en alle lui die de griep hadden, best schaf. U komt het vertellen over Kerkrade Wiki. Iedereen kent natuurlijk Wikipedia. Ja. Ik zal het niet voor u niet weten wat dat is. Maar voor Hans hebben ze één Wikipedia, zeg maar, Kerkrade. Dat is Kerkrade Wiki. Precies. En vertel eens, wat is het? Het is een encyclopedie. Ja.
De stichting die de encyclopedie exploiteert besteedt aan jaar 30 jaar aan voor jubileum te vieren. Dat is de Stichting Kerkrade gisteren en vandaag. Ja, een historische kring, zeg maar. Historisch... Vergelijkbaar. Ja. Vergelijkbaar. En voor Hans sinds kort, kinderen, misschien dat je dat even vertellen. Het werkterrein Oesgebreid, dat was vroeger een hele populaire Facebookgroep We Love Kerkrade. Dat is nu hernoemd en dat is nu ook Kerkrade Wiki. En daar hebben we dus ook een bereik van 8.500 nu. Waarover we met kunnen communiceren, want dat is wel de bedoeling dat die encyclopedie dat tweerichting verkeer werd. Waarvoor ook onder Gedder pagina staat een antwoordformulier of een reactieformulier. Waardoor je dus opmerkingen in kunnen zetten, maar met de Facebookgroep dat werkt prima. Ja, want nu maken die encyclopedie en ik zelf. Dat is voor een groot deel het uur dat, maar ook... Ze vullen aan, nu voor aanvullingen van ja. nu. Dus je kan zelfs dat dit klopt niet, of dit moet nu zeggen 51 zie je, of... Dus dat is heel interactief is dat. Ja, en het grote voordeel vind ik ten opzichte van de traditionele media is dat we een heel goed inzicht aan wie kijkt. Waarvoor wisten het aantal bezoekers vorig jaar over de 100.000 van het percentage mans-vrouwlu, de leeftijdscategorie. Ja, wat zijn het? Mans-vrouwlu? Het veel. Het is 55% manslu. Maar ook wat vooral belangrijk is, waar komen jullie vandaan? Ja. En dan zal ze zien, ook dat is een voordeel van ten opzichte van traditionele media, voor bereiken de ganse wereld. En een mooi voorbeeld is, in Wolfga woonde een jong die vroeger in Kerkrade gewoond, die nog heel erg geïnteresseerd is in Kerkrade. Dus laatst had de gemeente een busje gegeven voor blierij. En dan zei ja, dat vind ik nou jammer, dat had ik nog keer gehad. Met die bussen bereikt zij de lui in de regio. Die kijken 2 keer in dat busje en dan geven bij door het papier. En ja, voor bereiken heel veel lui, en dat zal ze zelf misschien ook kunnen bevestigen. In die jaren dat ik in Utrecht had gewoond, hou ik nog meer belangstelling voor Kerkrade wie nu. Ja, dat is wel waar. Ik denk dat dat zeker klopt. Interessant is natuurlijk ook, omdat je aan het vertellen wordt over dat er alles bij helpt, mannen, vrouwen, et cetera. Waar werd nu mensen op je klietst, wat sukken nu op Kerkrade Wiki? Daar moet er ook een idee van gaan natuurlijk. Ja, een absolute topscorer is Emma Kok. Ja. Verhouden op het moment dat met Helene Fischer optront, houden we op enig moment 3000 man, het ziet op de site, onder het sukken, ja, meteen gekeken. Er werd heel veel gezocht op Kerkrade, op het woordje Kerkrade. Ja. Ja, zelf schoot de derde plaatsje. Ja, echt waar. Ja. Verkozen is staat in de top 5. Populaire zoekterm ben ik geworden. Ja. Helaas, doornemen en ik heb minder goed gezelschap. Wat ook heel erg gescoord had, is de bekende Paul S. Paul Spiekerman. Ja. Wie door de uitspraak over zijn geweest. Ja, natuurlijk. Ja. Maar dat zijn zo'n beetje, en dat is Roger Dassen, als grote man bij ASML en Roy Jacobs. En ik heb toch zien wat voor lui dat Kerkrade allemaal voortgebracht had. Geweldig hoor. Milan het is echt bezongen om te huren, wie dat werkt. Ja. Ik kijk ook vaak op de encyclopedie. Zeker wanneer ze namen moet wezen, of denk wat had hij voor een liedje gezongen toen. Het is echt heel erg leuk. En wie doet dat dan nu, joh? Zit er hier hingen de computer hier schrijven of zo? Wie doet dat dan? Alle blaadjes doornemen, stadsjournalen, gemeenteuitgaven, verzoeken overal wat dingen. En dat vult ze aan. Ja. Maar daarmee ben ik ver stond er daar, zo gemiddeld denk ik weet, alleen al met het updaten van de pagina's. Ja. Want er is wel immer weer een nieuwe voorzitter van een vrouw benoemd. En of daar een onderscheiding krijgen of egal wat, toch heeft heel veel zitten zitten. En de controle. Ja, die kiest wel een hele hoop input van de mensen, die hebben ze ook heel gern, wie meer, wie beter. Maar dat moet alles controleren. Ja, het moet kloppen. Het moet kloppen. Althans, voor zover u dat kent, voorzien natuurlijk. Ja. De slogan is dat zo? Ja, dat is zo. Ja. Maar het gaat nogal wiet. Voor het gemeentearchief in moeten duiken doen voor dat, om het heel zeker te weten. En ik had zo'n idee van wie wiet ze al terug in het ziet, dat informatie... Tot Rolduc toe. De vroegste geschiedenis. Annales Rodenses staat compleet erop, dus... is gedigitaliseerd. Ja. Maar wat vooral, dat is een beetje een omslag geweest dat we gemaakt aan een paar jaar geleden, dat ik gezegd heb van focus ze vroeger alleen maar op het verleden van Kerkrade. Maar wat nu gebeurt is morgen verleden. Ja. Dus u is morgen gisteren was.
Dus dat voor ook de actualiteiten, ik noem maar de horeca op de Maardenkerk, waar 3 verschillende exploitanten zitten en 1 pand op het van de jaar. Direct weet geen meer aan wie niet had doorgezet en wie wordt dat een paar jaar geleden. Ja, en dat probeert u bij te houden. Ja. En wie je er nu met de medewerking van Lu Kerkhooi? Dat zijn voor Lu die zich daar actief aan... Dat is een van de doelstellingen van deze middag eigenlijk, van verzond op zoek naar Ludius helpen. Ja. Want je kijkt naar onze gemiddelde leeftijd, dan is de continuïteit die is niet echt gegarandeerd. Ja. Maar we verkennen toch eigenlijk niet met 3 maanden. Nee. Dus we zouden heel schön vinden wanneer de Lu met zouden helpen. En niet alleen als vrijwilliger met het aanleveren van informatie, maar eigenlijk zou we ook het bestuur moeten uitbreiden. Ja, dus het is echt ook, vanmiddag ook echt een oproep aan Lu, jullie helpen, want dan moet je het van onderaf hoeks erbij komen. Precies. Ja. Vooral ook met het oog op een stuk techniek, waar ik me eerlijk gezegd persoonlijk ook heel veel zorg over maak. Wat is het effect van AI dadelijk op een encyclopedie? Mm-hmm. Dat is wel een interessant onderwerp. Ja, absoluut. Maar dan maakt ze zich zorgen. Want het gaat geen bekijken. Maar welke zorg maakt zich dan? Dat het niet meer... Ik denk dat als je een encyclopedie menu over een paar jaar. Want ik zag over 3 jaar van vertelling geen schet over meneer Kousen. Ik kreeg dan werd dat ad hoc, die pagina gegenereerd, zeg maar. Ja. Maar kan er niet samen in plaats van zorg maken, wat natuurlijk terecht is, ook je broek ervan maken? Dat ze op die manier ook pagina's... Enigszins wel, maar de controle is... de controle is natuurlijk gruwelijk. Wat is waar, wat is niet waar. Er kunnen heel kleine nuanceverschillen zitten, wat een artikel een heel ander idee geeft. Ja, de kunt er zover gebruik van maken. Ik ga net aan ChatGPT gevraagd van schrijf me een brochure voor Kerkrade Wiki. Ja. En dan kun je een stuk tekst doen, die denkt dat ze het zelf aan de best houden gekend. Dat is meer de balans tussen... moet ik me zorgen over maken of kan je ook je broek over maken? Ja, het loopt 2 kanten op. De site van ons is bijvoorbeeld al beveiligd tegen de robots van ChatGPT. Ja. Die kunnen ze niet overnemen. En ik denk dat de groeit biedt je op bij je aan. Dit mag, dat mag niet. Ja. En het is toch een toekomst die we nog niet zeker wisten. Dus dan kan de jong Lu ook wel helpen. Ja. Die maar ook de techniek. Waar meer feeling aan en met techniek misschien. Techniek, ja. Want er waren 6000 pagina's en die zijn op Gedderwoord fulltekst doorzoekbaar. Ja. En er is toch een stuk techniek voor nodig. Ja. En wat we ook heel vroeg met zijn is dat we, en dat is pas recentelijk besproken, dat we toch een stuk samenwerking met de gemeente willen gaan doen. Want linksom en vreedzaam, maar we zijn ook een stuk Kerkrade promotie natuurlijk. Ze kijken een aantal bezoekers. Nou ja, dan moeten ze allemaal samenwerken. Dat soort dingen is allemaal meer wie zwaai hoor, samen wel eens. Ja. Geweldig leuk. Ja. En ik hoop hij ook nog eens een keertje komen bij de buren, want ook de samenwerking met Eigelshoven door de eeuwen heen en de historische Kringenkerkhof aan dezelfde doelstelling. Ja, natuurlijk. En dat zouden we samen moeten kunnen pakken. Ja, nou, hartstikke goed. Ik wens je veel succes met Kerkhof Wiki en dat nog veel meer lui erop daar klietsen, want dat is toch het wichtigste. Ja. En het is heel nuttig, ik weet het zelf uit ervaring, dat ze heel veel kunnen swingen. Ja, hartstikke leuk. Bedankt, allebei de Joos. Ook bedankt voor de Lucht de Gussel en Martin. Ja, zal we doen. Oké. Dankjewel. Ja. Jet los. Vastelavond. Het maat jet los. Ziet, schnippelt ik confetti. Over daar heen springen. En de dag van ziet, trippelt het seconde. Over jaar heen springen. En vastelavond. Het maatje met.
Ja, verzund natuurlijk, dat had je gemerkt, al het Janse programma. Te gast in de Burgerlusthof in Egers. Ik kan het niet vaak genoeg zeggen. Het vereinslokaal van de vaststellingsverein van Egerser, de Burgerlust. 1924. 1924, daar zouden ze het al. In een verein die dit jaar nu al 11 jaar besteedt. En dan zijn ze natuurlijk automatisch daarheen, niks jaar 100 jaar. En ik steun hij met de zoon Prevot, de zoon is president van de Burgerlust, en de Pierre Jonge. Archivaris. En nou ja, wensen we kunnen ze archief zien, zou je zeggen, kom eens kijken, voor Lovendijk ook. En dan zal dat zien wat ik meen. John. Ja. Dat zal het zijn over dat Burgerlust, want dit is toch... Schön dat je natuurlijk eens ook nu de weg naar ons had gevonden. Ja. Hij bij ons in de Burgerlusthof. Ik had wat voor een lang gekoesterde wens. Die we houden omdat in de tegenwoordige tijd, du snapt ze dat, veel wirtschaftelijk en zo. Zeker. Er moest toch ergens een vergaderruimte hebben, er moest toch een verblijfplaats hebben. Wat ze eigenlijk een vereinslokaal. Een vereinslokaal. Ja. Nou, en we hadden ons de koppen bij elkaar gestoken, we hadden ons met de gemeente gekald, waar we met op zeer goede voet zijn. En toen zijn we uiteindelijk op de Laathof terechtgekomen, het oud gemeentehuis van Egelser. Ja, en daar hadden we een ruimte ter beschikking gekregen. En dan moet ik zeggen, er zijn wel een paar jurkjes overheen gegaan, voordat we zo wit worden wie we nu zijn. Met behoorlijk het noeste arbeid, door de jongen ook zelf, maar vooral door Drijman, en die mag ik ook met naam nemen, dat is door Frans Merken en door Jos Routert en door Pierre Jonge, die toch menige samstig en door de weken nog, het s'avonds hij gekloemeld had om dat allemaal zo te krijgen wie we dat hij nu hadden. En met de Pierre lopen rondtrekken. En met de Pierre luister rond, want de Pierre had natuurlijk een plekje gevonden van wat zijn tweede heimat eigenlijk een beetje is. Want ik had de Pierre vorig jaar... Hij sliep nog, hè, of niet? Had ik me gezegd, Pierre zou het tegen bed heen zetten. Ja. Dus, maar dat hebben we nog maar niet gedaan. Want dan gespeeld zijn vrouw kiezen veel koufhuis, maar dat moeten we ook niet hebben. En we stonden de garage van de Laathof, dus de garage van het oude gemeentehuis, het koetshuis. Het koetshuis, dus vroeger stonden de koetsen, misschien daarna waren van de burgemeester van Egelsen. En dat had er aangepakt. Dat had we aangepakt. Hij waren inderdaad alleen maar kaal muren, het was vies, het was zwart. Ja. Nou, eerst alles goed, daar had de gemeente nog een beetje bij geholpen. En uiteindelijk had de gemeente ook gezorgd voor de schil van het gebouw. En de rest wat allemaal hier binnen is gebeurd, dat zijn allemaal door de eigen handjes. En uiteraard had ze wel eens een bedrijf wat ik eens een keer onder de arm greep met de ene van de ander. Ook dat had ze nodig. Ja, natuurlijk. Voor jullie kiekerdrek hoor. Ja, chic. En vooral lu, een uur zeker, de lu. Hier losse kieken wat. Zonder meer. En we gaan ook door het jaar heen. Dan zijn wel eens momenten dat we het open stellen. Ja. En dan zijn nu altijd van harte welkom om heen te komen kijken. En ook een beetje te kijken naar de historie van de KV Burgerlust. Wie ze als eerste. We houden het graden voor nu maar 11. Dat wordt natuurlijk 23, 24, wie we dat nu gevierd hebben in het seizoen. Ja. En wat we nog vieren, nog de komende 14 dagen. En dan op het einde van het jaar, dan is eigenlijk op de 27 december, dan is eigenlijk de akte toen dat is de stieftoesdag, zeg maar. Dat we dan 100 jaar bestond, ja. Nou. Wie zonder kent ze dat aan en wie dankbaar kunnen voorzien naar onze voorvaderen die dat allemaal mede ook mogelijk had gemaakt. Ja, zeker. En allemaal u die het wel van de en op de andere overgedragen en zo steun van hoe Godzijdank. En voor jullie vlot eens kijken in de rest van de Burgerlust. Pierre Verstongen gaat bij de president de Hammer door. En nou ja, ik wil zeggen, het is niet de kleinste, maar dat past toch wel bij de president natuurlijk. En nu stond we bij Janse Anger Eregalerij. Ja. Vertel eens, we hebben zien voor hij zo om zo rum. Ja, we hadden in ieder geval in onze benedenverdieping, wil je het zo maar zeggen, de vergaderruimte, hadden we 2 eregalerijen. Die eerste galerij, en dat begint een vereniging ook meestal met dat we een presidentengalerij hebben. Ja. Te beginnen met linksboven als allereerste Jos Jurgens. Verder, wanneer je de grote wand pakt, hier hangen alle prinsen vanaf 1935 is de eerste. Dat wordt er eerste, 35. 1935, ja. Dus wordt er eerste en die had
Toen is ook de eerste keer een optocht georganiseerd in Egerzer. Verhouden wat in 1932 en 1933, maar dat was oorlog vergunning, dat was gewoon spontaan. Maar in 1935 en 1936 zijn de eerste optochten. Ook op zondag? Ook op zondag. Ja. En het was hartstikke druk. Dat bleek ook wel uit krantenartikelen die we nog allemaal eromheen hebben gehouden. En het gevolg daarvan is geweest, ook in die jaren, met moesten lid zien van de burgerlust. Dat was zelfs zoveel. En we hebben nog de ledenlijsten op de 500 leden. En er komen ook mensen vanuit Kerkrade en de omgeving die heel lid worden van de Vastelovenswal. 500? 500 leden. Zo. En nu? Nu denk ik dat we om en bij de 80 leden zijn, actieve leden. Ja. Ja. Ja, wat een verschil eigenlijk. Ja, brengt misschien de type met zich mee. Dat denk ik wel. Maar indrukwekkend om te zien. Vanaf 35 er Ierse president en er Ierse prins. En de 24 er Ierse president. En nu de president. Nun ja, we lopen ongeveer, maar het nu is ongeveer van 1 op 11. Zo gaat. Voor je nog weer. Ik trap je overop naar het museum, denk ik. Ja, is goed. Je komen in het verein, zo kan er wel verenigd al, waar we vergaderd werd, verzameld werd. Hij is enig het archief van de burgerlust. Is ook enig in een museum. Het is een klein museum geworden. Ja, ik ben daar persoonlijk hier stolz op, dat de burgerlust, en vooral ook de secretarissen in het verleden, dat die hier veel bewaard aan. Het is ook daadwerkelijk hier veel vastgelegd in de archieven. En we hadden op dit moment alleen al een fotoarchief van over de 37.000 foto's van het Egerzer carnaval en van de burgerlust. Ja. Zo van natuurlijk ook stoot op. Maar wie ook gezegd, er is ook heel veel materiaal wat voorheen bij mensen toesloegen. Dat is hierin komen om het bij elkaar te brengen en omdat het ook een burgerlustgezicht te geven. Ja. En dat vinden we wel belangrijk. De burgerlust, onze herinneringen, maar ook onze kameraden, wanneer ik het even heb over de Koesje Gruutjes of de andere SLV-verenigingen. Deze dingen die dus zijn toonbaar, dat dragen we ook uit. Ja, en je geschichte, en hier is wichtig natuurlijk. Want ohne je geschichte begrijpt ze ook wel eens de rest van de wereld niet, snap je? Ons belangrijkste denken we ook uiteraard, wanneer ze eigen museum hebben, dat ook tot uitstraling brengt. Ja. We gaan daarom dan ook in ons museum ook ons jeugdprinsen en ouders die liggen dan in de vitrine. En daar hebben we een hele grote fotohoek met heel veel herinneringen, oude foto's, van originele zelfs, die we hebben moeten krijgen. En die willen we er ook aan de lui tonen, want foto's vertellen meer dan ik geschreven. Maar kunnen jullie ook komen kijken? Zeker kunnen jullie komen kijken. We houden straks ook momenten, vaste momenten, dat we het misschien open houden. Maar er komen ook mensen op aanvragen aan. Ik wil het hier zien, dat kan. Maar we hebben nog gedacht, er zijn mensen die zijn niet mobiel. En dan denk je ook, ik kan daar niet naar boven. En daarvoor gaan we hier op onze website een historisch archief, waar alle prinsen, presidenten en noem maar op, ook orders, 1500 foto's, maar ook alle krantenknipsels vanaf 1924, daar kan ze in dat boek digitaal bladeren. Het is gedigitaliseerd, het archief is compleet gedigitaliseerd. Ja. En dat had je door. Ja. Ook alle inkomen-uitgaande stukken. Alles kan ze vingen. Alles kan ze terugvingen, heb ik allemaal op datum liggen. Dus de hoeft het maar te roepen en dan zeg ik dat op en dan kan toch dat bestand hebben. Dan moet maar een oude computer en dan kan ik een kopietje maken. Of, ik kan dich dat geven, ja. Heel mooi om dat zo, om dat publiek te maken, dat jij dat kan zien. Want hij ziet de schoonste dingen, al die oude programma's, die posters, die mutsen, alle nieuwe ordens. Nou ja, nu maar, dan kan ze zich niet bedenken of het hangt. Ja. En we hebben ook uit ons archief, ik heb eigenlijk ook de notulen praktisch allemaal, en vooral uit het verleden doorgelezen. En alle anekdotes, want vroeger wordt schijnbaar meer genoteerd dan tegenwoordig, alleen maar besluitvormingen. Ja, zeker. En die alle anekdotes, die heb ik vastgelegd. Ja. Apart, dus wanneer ze even een rondleiding geven en je ziet iets, dan kan ze hem door bij vertellen. Ja. En dat vind ik wel belangrijk, want dan leeft dat. Maar de burgerlust is die lust en leven, kan wel zeggen, of niet? Ja, ik ben 40 jaar lid, dus...
Zo wie de president al zei, waar Duk schrotte zich af en toe hij slief. Ja, dat moest lezen blijven. Ja. Nee, maar dat is hartstikke schön. Dus ik gewoon de website aan, ook om te kijken wanneer is dit op en dan kunnen ze eens komen. Ja. En dan zien ze wat, het is een vaststellingsverein die nu bouw hongertje besteedt. Nog een paar maanden, dan is het zoiets. Ja. We gaan ook, allemaal zo bij je had. Ja, er zijn nog mensen die willen het scherm gaan uitprinten. Ja. Dan verwijs ik de mensen naar Wikisage, dus niet Wikipedia. Tekst in het zoekvenster burgerlus. En dan kiezen eigenlijk in een volgordelijkheid van de historie, kies het hele verhaal, dat kan ze uitprinten. En voor ze herenkunst, en de leest dat een beetje, dan weet ik dat hij visueel en woordenbeeld zichtbaar. Hij wil natuurlijk. Dus dat is ook mogelijk. Geweldig. Bedankt voor de gastvrijheid, dat we hij doorvoorzien en dat we hij ons programma doorvermaken. Ja. Voor wensen dat burgerlust natuurlijk nog een paar zondag jubileumsfeest. Op naar de 100. En dan komen we ongetwijfeld nog een keer langs hoor, wanneer de 100 jaar besteedt. Kijk, 9 is geen formeel carnavalsjubileum, maar 100 is wel iets hoe ze zeker een beetje stil moest staan. Ja. Maar wie de president dus straks al zei, het wordt nog een mooie verrassing. Dat lossen we niet voorbij, joh. Dank dat we hier waren. Dank dat er allemaal je kijkt had naar ons, naar de 30ste aflevering van Beleef Kerkrade Televisie. Dat kunt uiteraard wel bij nu in 31ste, kijk even de datum, dat is zondag de 3e. Meer als dan zien voor dan is al de vastelovenswirbel is van hinger tot ruk. Had ik schon vastelovend of er nu op straat komt in de wirtschaft of hem gemütlich met een poefel hinger de televisie zit. Van ons Egelse, Kirchhoff en Egelse, alaf. Alaf.